Er komt een vriend de café binnen, ene die ze er nog nooit niet gezien hebben. En hij zegt, kom madammeke, geef me gauw maar een pint voordat gezeik begint. Janine tapt een pint, zet hem die voor en die mens drinkt die gauw uit. Allee, zit hij, geef er mij nog maar een voordat gezeik begint. Janine zet hem er weer in voor en dan drinkt hij weer uit of dat niks is. En dan heft hij zijn leeg pint op voor te zeggen dat hij er nog een wilt. Oké, zegt Janine, jij krijgt er zeker nog wel een, maar wie zie jij eigenlijk? Je gaat op het toch betalen, hoop ik. Zie je wel, zit hij in, zo had het gezeik al.